Waar is die trakteert. Koffie en lunch om de verbinding bij het treinspoor in Verwarden bestiert 4-4. Dat willen we graag wel een beetje vieren met onze medewerkers en wie zelf ik natuurlijk. We zijn ongeriselijke trots. En als een pauw ben we om dit hier 4-4 lijn delzetten te hebben. Hoe ben je hier ooit begonnen? Ik werk in het speciaal onderwijs en daar zie ik al wat voor mogelijkheden mensen hebben met een beheining. Ze zorgen vaak naar de beperkingen, maar er ben ik heel veel mogelijkheden. En toen dacht ik, als ik nou een bedrijf deel zet, waar ze wat hulpmiddelen en de goede begeleiding en structuur, toch gewoon werkdwang kennen. En nou ja, dat hebben we in deze 4-4 denk ik heel goed bewezen dat dat ook mogelijk is. Er is weinig plak en sowieso in de horeca is weinig plak van dit soort mensen. Dus en we beschouwen ze als volwaardige mensen. Ze doen gewoon een hele protte voor ons. Ze zijn gewoon heel dankbaar dat ze bij ons werkje maaien. En daar krijg je gewoon elke dag zo'n goed gevoel bij. Dus dat is echt fantastisch. Ik vind het heel erg leuk om te werken. Ik werk hier in de keuken. En ja. En voor de rest, ja, soms dacht ik bediening, maar net zo vaak. Ik doe meer de bediening, soms de keuken. Wat maakt dit werk zo leuk? Het is een mooie zaak en het is gewoon leuk. Aardige collega's, leuke klanten. De verbinding bloot op hetzelfde spoor teruggaan, maar voor Martina en Gooitsen wordt het wel hastiert voor een orenaanslag. Ze dragen stap voor stap meer verantwoordelijkheden over het team. We hebben een famke in dienst en ja, we worden toch een beetje ouder. Dus een doel van ons is ik om het goed uit te dragen. Dus dat er een opvolger is die dan te zijn tijd met de groep weer verder wil en met het bedrijf. Zodat de verbinding bestaan blijft.